Ik ben Birgit Teunissen. Ik werk als docent-onderzoeker bij Zuidhogeschool en bij Gemmelot Innovation and Learning Labs. Van huis uit ben ik moleculair bioloog. Mijn moleculair bioloog houdt zich bezig met onderzoek aan het DNA. Studenten die worden bij ons opgeleid voor een baan in het biologie- en medisch laboratoriumonderzoek. En we willen graag die studenten opleiden tot vakbekwame beroepsoefenaren. En de term zegt het al, ze gaan straks onderzoek doen. Ik vind dan ook dat je in de opleiding aandacht moet besteden aan dat onderzoek. Dan ook dat je als docent zelf kennis en affiniteit moet hebben met onderzoek doen. En daar ervaring in moet hebben. En we zijn hier binnen Chill samen met studenten bezig met het werken aan relevante onderzoeksopdrachten. En het is voor mij als docent geweldig om hier zeg maar, die vakkennis van mij over onderzoek aan studenten te kunnen overdragen. Ik ben een aantal jaren geleden gestart met het onderzoek rondom moleculaire diagnostiek. Dit gaat in een samenwerking met ziekenhuizen, universiteit en bedrijfsleven. Dit project draait er eigenlijk om dat je aan de hand van het DNA van een tumor specifieker kunt typeren wat de afwijking in die tumor is en dat je patiënt ook specifieker kan behandelen. Met de huidige conventionele chemotherapie ben je vaak bezig met een kanonskogel om een mug te schieten, waarbij je dus heel veel schade toebrengt aan het lichaam. En met dit soort nieuwe therapieën kun je gerichter de patiënt behandelen, omdat je specifiek op het tumortype aan het behandelen bent. Samen met de studenten van Zuidhogeschool werken we aan het ontwikkelen van innovatieve moleculaire testen, waarmee we specifiek kunnen vaststellen wat de afwijking in een tumor is. Eigenlijk heeft het de laatste 20 jaar een enorme vlucht genomen. Er zijn ontzettend veel nieuwe technische mogelijkheden bijgekomen om onderzoek te doen aan ons DNA. Het is goed voor studenten en ook mensen of analisten uit het werkveld om kennis te hebben van die nieuwe technieken, zodat ze adequaat op de hoogte blijven. En door samen te werken aan die onderzoeksopdrachten rondom het ontwikkelen van testen, zorg je eigenlijk voor de noodzakelijke scholing van alle partijen. Ik heb voor het vak van moleculair bioloog gekozen, omdat ik het ontzettend boeiend vind om onderzoek te doen aan DNA. En het heeft ook een hele grote maatschappelijke relevantie. En dat vind ik fantastisch.